NAC TV wordt mede mogelijk gemaakt door Water Company, uw partner in water en koffie. Aanstaande vrijdag, 17 april, dan spelen we hier een wedstrijd met Molukse oud-profs. Tegen oud-NAC. Dus dat wordt een reunie. Leuke wedstrijd. Grote namen doen er mee. Simon Taalmaat is erbij. Danny Landstaat is erbij. Giovanni van Bronckhorst. En dan heb je natuurlijk bij oud-NAC heb je Pierre. Die doet mee. John Karelsen, de oud-NAC trainer en keeper. En Peter Remy onder andere. Dus wordt een leuk evenement, denk ik. Afgelopen zomer heb ik een wedstrijd gespeeld met de Molukse oud-profs in Middelburg. Dat was een wedstrijd ter ere van de opening van het nieuwe complex van Jong Ambon. Dat is een voetbalclub daar, Molukse club. En daar heb ik toen een wedstrijd gespeeld. En na de wedstrijd hadden we met elkaar afgesproken dat we het in ere zouden houden en regelmatig contact zouden houden. Dus toen heb ik op een gegeven moment een paar maanden geleden een oproep gedaan via Facebook. En van boys luisteren, het wordt tijd dat we weer een wedstrijdje gaan spelen. En toen kwamen de aanmeldingen, die stroomden eigenlijk binnen. Dus toen ging het heel snel. Bij de Molukse cultuur hoort natuurlijk lekker eten. Dus er is saté, er zijn broodjes. Staat een barbecue hier buiten. Er is een extra tap, een bar staat er hier buiten. Dus er is aan alles gedacht. Ik heb ervoor gekozen om geen intree te vragen. Omdat we sowieso, er is ook nog een loterij. Dat is voor een goed doel. En dan heb ik liever dat de mensen geen intree betalen en dat ze een loodje kopen voor de loterij. Buiten de wedstrijd wordt het natuurlijk een hele leuke reunie. En familieleden die elkaar lang niet hebben gezien, dus die krijgen dan de kans om weer lekker bij te kletsen. Dus na de voetbal, of naast het voetbal, moet het eigenlijk gewoon één grote happening worden. En een reunie en een gezellig feest.